verjarizes. Dat is een ruwe vorm. Als dit klaar is, knip ik de rest eromheen bij. Dat lijntje daar. En dan wordt alleen met een stuk bloed over. En ik kan nou zien van die bijvoorbeeld al nog keel. Er komen allerlei motiefjes op, allerlei verdiepingen, delische randjes. Hier komen straks allerlei nog iets afbeeldingen op, allerlei lijntjes, stipjes en streepjes. Het eigenlijk maakt dat het gewoon een heel sierlijke hiel wordt. En waar werk je nou mee dan? Ik zie je hier wat dingetjes te lezen daar. Nou, ik ga een speciaal ciselleerhammer daarvoor. Dus een ciselleerhammer? Ja, en dan ga ik deze, maar die ga ik nog niet verschillende groottes. Dat hangt er een beetje vanaf van welke ponskersboek. Dit is volle zwitter als die bijvoorbeeld. Dan ga ik nog niet, die is echt wat heel lichte werk. En dan gebruik ik toevallig nou dit ponsje. Die is hier geschikt voor. Maar kerstpatiënten zit een hele verzameling. Oh ja, heel verzameling. Ponsjes dus. Ja. Nou ja, elk ponsje had best zijn eigen toepassing. En door al die verschillende soorten, nou ja, dan kan je die modellen al gewoon brengen. Kijk, dit waarschijnlijk, dit is dan, ik zou denken, dit is meer dan iets oors. Het wapen van Karspelen zit erop. En het cirkje van droge ham. Nou, de technieken die ik hier verbruikt heb, hetzelfde als die. Want wat is het dan wat je nog hammer? Dit is eigenlijk een borstel voor klein. Oh. Die kan zo in de morgen hingen. Wat doe je nou? Nou, dit wordt een, ja, het ligt al wel een soort helm, maar dit wordt eigenlijk een puddingvorm. Je komt straks nog van die soort rillen kom je erin. Het is gewoon die warme melkpuddingen zal wel niet maken. Je moet nou eerst een model maken en op deze manier, ik ga hier een ronde bal hieronder. En toen de kijk op drager ligt, dat er een beetje lucht onder zit, sla ik maar een houten hammer heel tijd dat een stukje naar onderen ta. Kun je nog slaan? Ik heb hier een beetje een verdieping zijn. Dit stukje lijkt een beetje dieper als dat. Nou, en ik ben eigenlijk met vlakke plaat begonnen en had ik maar langer nog terug in, dan wordt dit baltje in ieder geval de radius wat heel wat iets. Hoeveel van die aanbeelden hou je dan? Nou, als ik het optel, grut en lieds, dan denk ik dat ik dik over de 100 kom. En ik wil verschillende liedjes, ik heb een heel veel liedjesbol. Dit is een goede joekel. Dit is een grote joekel. En daar heb je ook wat van of zo? Nou, als je voorstelt van deze ziet uit vroeger in een houten blok. En als je nou een hamer hast, die mag je ook in de schouwen kennen. Dus dan was het, nou ja, meestal hamers met toch al 60 cm diep. En daar kan je dit soort dingen verbruiken. Ja. Hier bijvoorbeeld een speerhaak. En dan kan je nou ja, lange, snelle, vaasvormige producten die kan je hier opbewerken. Nou, dit is dan toevallig een model, maar er zijn nog veel meer modellen. Dit is dan, en dat soort spul vind ik zelf altijd hartstikke mooi. Vroeger hier is dan vaak een combinatie van een smid en die koperwerk. En die smid maakt dan zijn eigen gereedschap. Nou, van dit is iets, dat had de smid echt maken. Dit is een mooi stukje smeetwerk al. En die gebruikt ik voor zijn koperwerk. Dus die hebben echt heel harde gereedschappen met dit. Zo, daar heb ik een liedje verzamelijk van. Groeit. Dan doe je weer eens een keer wat op.